from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Een nieuwe week van de zomer van ZVL en deze keer vanuit Ter Holen. Want onze mobiele studio is neergestreken bij dorpshuis Brandersholen. Eigenlijk wel bijzonder, want deze had de eerste 50 jaar van zijn bestaan geen naam. Nu is hij vernoemd naar de oude naam van het dorp, Brandersholen. In dit dorpshuis worden verschillende activiteiten georganiseerd. En daarover praten we met Marjolein van der Klooster. We proberen door middel van activiteiten op het dorp te organiseren dat mensen elkaar dan toch kunnen blijven ontmoeten. Ja, en zo kijken we eigenlijk gewoon per jaar van wat lijkt ons leuk, waar hebben we zin in, waar is behoefte aan. Zo hebben we ook eens een aantal keer een garagesale gedaan. Ja, voor een klein dorp, want we hebben het over 500, 550 personen, worden die activiteiten goed bezocht. Een van die vrijwilligers die zich inzet bij al die activiteiten is Ro Duzen. Hij is vrijwilliger in Ter Holen, maar ook daarbuiten. Vanaf mijn 15e ben ik begonnen bij de wandelsport. En daarna de EHBO en daarna weer allerlei andere dingen die aan op Ter Holen speelden. Vroeger was het zo dat iedereen kende iedereen. Dus iedereen was ook altijd betrokken bij van alles en nog wat. Dat is nou natuurlijk wel een beetje minder geworden, omdat er allerlei mensen van andere plekken gekomen zijn. En ja, dat speelt natuurlijk niet altijd. Plus dat tegenwoordig werkt iedereen. Tijd om in besturen te zitten of actief te zijn, bijvoorbeeld bij EHBO. Ja, dat is er niet meer, hè. We blijven binnen de activiteiten in Ter Holen, want Peter van Waas die organiseert elk jaar in de winter ongeveer de Lachclub. Tijd om te gaan lachen. Het is eigenlijk een groep waar ik lachsessies geef. Niet met moppetappen, maar door middel van oefeningen gaan we onze lachspieren opwekken. Dus we zijn ook heel veel in beweging eigenlijk. We dansen ook heel veel. En je bent natuurlijk met elkaar. Je maakt verbinding en dat wekt gewoon lachspieren op. Dus als er eentje begint, ja, de rest volgt vanzelf. Het meeste is neplachen wat we doen, maar voor de hersenen maakt het dus niet uit. Die maken geen onderscheid, het is een echt lachen of nep lachen. Dat is ook altijd een soort gezellig samenkomen van iedereen. Zeker al gezellig samenkomen. Ik bedoel, het verbindt met elkaar. En na de rand dan geven we ook nog een drankje, we maken nog een soepje met een broodje. Iedereen blijft wel hangen. Nou, het is gewoon hartstikke gezellig ook. Ja. Gaan we er lachend uit. Een nieuwe week en dus ook een nieuwe kans om de topografische kennis van de Zeeuws-Vlamingen te testen. Kijken of ze weten waar Ter Holen ligt en waar we morgen zijn, Waalsoorde. Kan je mij Ter Holen aanwijzen? Zeker. Hier, denk ik. Ja. Die. Morgen zijn we in Waalsoorde. Nou, dat moet dan ook een eitje zijn. Zeker. Volgens mij hier zo, dacht ik. Nou, helemaal goed. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Vandaag is de zomer van ZVL in Waalsoorde. En we zijn vandaag bij de Vrijstaat Waalsbe. Dus ik heb mijn paspoort maar even meegenomen, anders komen we misschien niet binnen. Nou goed, nu is dat een grap dat het een vrijstaat is. Maar degene die hier runt, Austin Lyon, die doet hier van alles. Zoals het restaureren van boten. We spreken hem in zijn zelfgebouwde loods. Ja, wat jachten. Hoofdzakelijk klassiek. Dit is een schip waar we zelf aan bezig zijn. Hiernaast, dat is in de jaren 30 voor een klant. En daar zie je eigenlijk nog verschillende houten jachten. Een Schotse McCroer en nog een houten tweemaster die eigenlijk op een nieuwe eigenaar staan te wachten. En dan restaureren wij ze in opdracht, zeg maar. Ja, hoe is die passie zo ooit een keer ontstaan? Omdat ze gewoon technisch dusdanig mooi gebouwd zijn. Dat eigenlijk vandaag de dag niet meer kan. En niet dat dat ermee te maken heeft, maar het is gewoon allemaal dusdanig mooi gemaakt. Er is niet op een paar manuur gekeken. En dat is gewoon heel mooi om te zien, die houtverbindingen en hoe dingen zijn bedacht en daarna ook uitgevoerd. Ja, en Waalsbe is eigenlijk veel meer dan alleen het restaureren van boten. De partner van Austin, Connie, die heeft hier namelijk een vintage shop binnen. Tijd om daar eens een kijkje te gaan nemen. Het is een beetje een aanvulling op de oldtimers. Dat mensen die in een oldtimer rijden, dat die ook een beetje
gekleed zijn. Zoals de tijd van de oldtimer is. Zo is het eigenlijk begonnen. Maar in de tussentijd heb ik ook gewoon heel veel andere kleding. Dus ik heb van alles hangen. Veel komt uit Engeland. Omdat het hier steeds moeilijker wordt om echte oude vintage te vinden. In Engeland is dat nog wel het geval. En ik ben alleen maar zaterdags open. Dus het is heel specifiek. En met het sluiten van het laatste café op Walshoorde hier in 2004 is het gezellig samenkomen verplaatst naar het havengebied. Dit is eigenlijk de nieuwe verzamelplek. Het is wel de openingstijden zijn beperkt. Maar goed, iedereen is welkom om hier vrijdags en zaterdags een pintje te komen drinken. En er wordt best wel gretig gebruik van gemaakt. Vooral in de zomeravond. We hebben nu pas buiten een terrasje gecreëerd met wat bloembakken en wat mooie parasols. Dus dan eigenlijk in de vrijdag en de zaterdagmiddag zijn heel veel mensen die gewoon lekker buiten zitten. Om even de laatste nieuwsjes bij te praten. Dit was hem alweer, aflevering 11. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. We hakken de week door midden met een nieuwe aflevering van de Zomer van ZVL. Vandaag bevinden we ons aan de grens met België. We zijn namelijk in Heikant. Een dorp dat de laatste tijd nogal in groei is. Zo telde de basisschool vorig jaar 40 leerlingen. En nu staat de teller inmiddels al op zo'n 70. Vroeger was het wel anders en daarom wordt er nu een boek geschreven over het dorp. Onder andere over bijvoorbeeld de vlasbedrijven die er vroeger waren, maar dus ook over de groei. We spraken erover met Karel Martinet. Ja, we zijn bezig met een boek over Heikant en daarin hoort de geschiedenis van de Heikantse kerk natuurlijk ook. Wat zijn dingen die je nu al tegengekomen zijn? Nou ja, nog een keer bijvoorbeeld het feit dat er niet genoeg geld was voor de bouw in 1930, omdat het was crisis. En al die vlassers die een toezegging hadden gedaan, bijvoorbeeld van 500 gulden, die hadden ineens een jaar later geen geld meer. En daarom is er zo enorm bezuinigd op de kerk. En je leert zelf ook nog heel veel uit zo'n zoektocht naar de geschiedenis? Ja, je leert altijd, je stuit altijd op dingen die je nog niet wist, nee. Wanneer kunnen we het boek verwachten? Volgend jaar, in mei. Dan leggen de vogels in, maar dan komt ook dat boek. Volgens mij hebben we hier te maken met een echte heikantenaar, of niet? Oh, heikantenaar, dat is veel gezegd. Ik zie hier ook maar aangespoeld. Kom ik van veel verder natuurlijk, uit de middeleeuwen. Het is lang geleden. Maar goed, we zijn aangespoeld op de Heikant en men hier naar onze hoesten. Het is hier leuk. En zijn er genoeg voorzieningen voor marionetten? Ik ben ze nog altijd aan het zoeken, maar wat ik nu zit, is het heel goed. Ja, wat ze hier ook op Heikant hebben is een duivenclub. En iemand die daar onderdeel van is en heel veel van duiven houdt, is Wilfried van Houten. Vogels, duiven, dieren, dat is mijn passie. Zat het ook echt in de familie? Het zat in de familie, samen met mijn broer en mijn oom. Dat waren echte duivenmensen en ik ben er alleen nog van overgebleven en ik vind het geweldig. Hoeveel duiven heb je hier? Ik heb in totaal 90 duiven, jong en oud en kweekduiven. Maar mijn vliegduiven, dus waarop we nou bij staan, dat zijn 20 koppels. Dus ik speel met 20 doffers, doe ik de wedstrijden. Ik doe netjes mijn best, er zijn altijd betere. Ik mag gerust zeggen, ik ben niet bij de slechtste duifliefhebbers. Een nieuwe kans om de topografische kennis van de Zeeuws-Vlamingen te testen hier in Heikant. En omdat we het gisteren niet konden doen, doen we vandaag Waar waren we gisteren? Walshoorde. Waar zijn we vandaag? Heikant. En waar zijn we morgen? Zaamslag. Kun je mij aanwijzen waar Heikant op deze kaart ligt? Ja, dat is goeie, maar dan zal die hier ergens zijn, hè? Nou, dat is precies het plekje waar het is, zeker. Morgen is de Zomer van ZVL in Zaamslag. Weet je dat te liggen? Dat is denk ik hier. In één keer goed. Kun je ons vertellen waar Walshoorde ligt? Oh, even kijken naar het veer, dat zal hier ergens zijn. Ja, de week is doormidden gehakt. De woensdag zit erop. De Zomer van ZVL was vandaag in Heikant. Dat was leuk, hè? Het was een heel leuke gesprek. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see.
Weer een nieuwe dag bij de zomer van ZVL. We zijn vandaag in het mooie Zaamslag. Een dorp vol met ondernemers en ondernemersfamilies ook. We staan hier voor de icoon eigenlijk hier op het dorp. Het stoffenhoedje van Jannie Muller. Zij is een onderdeel van zo'n ondernemersfamilie. Wij gaan eens met haar in gesprek. Het staat inderdaad in het stoffenhoedje. Ja, voor mij heel leuk, maar voor jullie misschien een beetje verrassing. Zo'n winkeltje op een dorp. Ja, maar hoe lang zit deze winkel hier al? Bijna 33 jaar. Ja. In die tijd is er dan veel veranderd? Ja, zeker. Het koopgedrag van klanten is anders geworden. En je moet ook veel meer inspelen op allerlei dingetjes tegenwoordig. Alleen van een hoed red je het niet meer. Dus vandaar heb ik ook allemaal leuke accessoires en sieraadjes en tassen en van alles erbij. En modestoffen natuurlijk, dat is ook een goede branche. En er hangt papier op de deur, ik weet niet wat u het gezien heeft. Maar gezien mijn leeftijd, ik ben 71 jaar en ik doe het nog ontzettend graag. De winkel kan nog een jaar open zijn, 2 jaar open. Ik weet het niet, pas als het pand verkocht is, ga ik stoppen. Ja, maar het einde zit er dus wel aan te komen. Ja, tenzij een ander, ik heb het nu overal bekendgemaakt, een ander op inspringen. Het is een superleuk pandje om bij te wonen en wat voor winkeltje ook wil beginnen. Kan gewoon op ons dorp. Ik hoop dat dat gebeurt. Touch my hand. My eyes are wide open. I see you on the bed. You're breathing and breathing. Ja, hier in Zaamslag hebben ze natuurlijk ook, zoals in elk dorp, een bijzonder dialect. Daar gaan we over praten met deze meneer. Die weet daar alles van, want het is wel een bijzonder verhaal, hè? Ja, kijk, het moet kort zijn, jullie. Dus als ik dan 2 zinnetjes neem. Er staat een huis op de dijk in het algemeen Nederlands. Gaan we naar Zaamslagveer, dan zeggen ze, net als hier op het dorp, daar staat een nus op de dik. En gaan we een eindje verder naar Stoppeldijkveer, dan zeggen ze, daar staat een nuis op de dijk. En daar zie je heel goed de grens tussen 2 culturen, 2 dialectgebieden. En dat dus. Ja, we gaan de topografische kennis van de inwoners van Zaamslag weer eens testen. Nou, hier naast mij staat een inwoner, dus u moet het eigenlijk wel weten. Waar ligt Zaamslag? Ja, maar er is een inwoner van Axel, maar Zaamslag ligt hier. Oké, nou ja, dat is in ieder geval goed. Axel ligt er net onder, hè? Ja, hier. Oké, nou, dat is al 2 uit 2. Morgen zijn wij in Groede. Kunt u dat ook aanwijzen? Goed. Denk ik dat hier... Je moet wel een stuk hoger, hoor. Ja, een stuk hoger. Nou, die is goed. Dat is Groede, inderdaad. Het was weer een mooie uitzending. Daar gaan we morgen in Groede weer netjes over doen. U kunt ons natuurlijk dan ook weer horen op de radio tussen 9 en 12. En s'avonds om 6 uur op tv. Waking from this fever dream that's killing me. You're drowning and I can save you, and that's all I see. Over and over. Over and over. De zomer van ZVL is vandaag in Groede. En zoals u ziet is het hier gezellig druk op de jaarmarkt. Sommige van de standhouders staan hier al 15 jaar. Eentje daarvan is Doris de Boek. En hij kan ons vertellen wat het geheim is van de lekkerste churros in Nederland. En die staat met een grote glimlach op zijn gezicht. Wat is het geheim van goede churros bakken? Het geheim is consequent zijn, altijd je best doen, innoveren, blijven vernieuwen en heel veel liefde erin stoppen. Nou, en die liefde die zien we heel wat terug. Er staan hier genoeg mensen aan de kraam. Vind je het nou nooit te druk worden? Nee, ik heb liever altijd dat er een beetje drukte voor de kraam is. Hè. Zien eten doet eten. Dus als er geen mensen voor je kraam staan, ja, dan is het weer even voordat er wat mensen aan de kraam komen. Als er mensen zijn, dan zijn mensen altijd nieuwsgierig. Komen ze altijd weer kijken wat je te verkopen hebt. En ja, dat is altijd in ons voordeel. We zijn even aan de drukte ontsnapt en staan hier op het voetbalveld in Groede. En naast mij staat Sophie van der Slikken. Zij is jeugdraadslid en kan alles vertellen over het dorp. En volgens jou is dit de leukste plek van Groede. Waarom is dat? Je kan hier voetballen, je kan hier tennissen en nog veel meer.
Ik zit hier zo ook op voetbal met een paar vriendinnen. En nu ben jij jeugdraadslid en afgelopen jaar hebben jullie een aantal dingen georganiseerd. Wat was dat onder andere? We hadden een zeskamp georganiseerd voor kinderen. Dat was omdat kinderen die zitten vaker op hun telefoon en binnen. En we wilden dat graag veranderen. En denk je dat dat gelukt is? Een beetje. Ook vandaag gaan we weer eens even testen hoe het zit met de topografische kennis van de bezoekers hier op de jaarmarkt. Weten ze wel waar Groede ligt en ook waar we maandag naartoe gaan. Waar ligt Groede? Oh, op de kaart? Ja. Kunnen jullie dat aanwijzen? Nou, ik ga een poging doen hoor. Is daar de rest is sneeuw? Zijn dit de plaatsen? Hier ergens? Die oranje, dat zijn de plaatsen. Hier is de toren van Breskus. Ja. En Goedelil hier ergens. Oh, ja. Heel goed. Ja. Echt? Oh, ik zat hier. Ja. Nu gaan wij aanstaande maandag naar Nieuwvliet. Weten jullie ook waar dat ligt? Oh, vlak bij Goedelil. Hier of zo? Nee, hier. Ja. Oh, goed. Hij is helemaal veel goed. beter. Dit was hem dan weer. De derde week van de zomer van ZVL zit erop. Naast mij staat Wouter en die heeft hem heel de week gepresenteerd. Wat vond jij ervan? Ik vond het leuk om heel de week mee te maken. Die verhalen die je van de mensen hoort. Er was bijvoorbeeld een mevrouw in Zaamslag die eigenlijk als uithangbord voor haar dorp speelde. Ja, dat was gewoon top. En ook vandaag hier in Groede weer mensen die alles weten van hun dorp. Die alles organiseren in hun dorp. Ja, daar moeten we de zomer van ZVL, daar draaien we op. En dat maakt het ook zo'n leuk programma. Ik ben het er helemaal mee eens. Maandag zijn we er weer, dan vanuit Nieuwvliet. Tussen 9 en 12 live op de radio en 's avonds op tv.